Goedenavond, Saskia. Saskia van Uilenburg is mijn naam. Mijn naam is Rembrandt. Rembrandt van Rijn. Wat is het geweldig om hier vanavond met jullie samen te zijn. Ik Saskia is een community art project met verhalen van mensen uit de buurt en over Saskia en ook een klein beetje over de architect, die W.C. de Groot, die deze mooie buurt gemaakt heeft. De voorstelling is eigenlijk een aaneenschakeling van scènes en dat zijn losse scènes, dus die zijn niet per se met elkaar verbonden. En we knippen het publiek op in groepjes van maximaal 20 man. En die krijgen een publieksbegeleider mee en die wandelt met hen langs de scènes. Dus dat betekent dat de mensen die de scènes spelen ook echt de scènes 3-4 keer spelen. Community art is het is eigenlijk een soort meerskipskunst, zou je kunnen zeggen in het Fries. En ja, wat je doet is je haalt de bewoners uit een wijkje in dit geval, koppel je samen met kunstenaars. En wat daar bijzonder aan is dat je heel erg, je begint met niks eigenlijk. Je staat er heel open in en je gaat gewoon met mensen in gesprek. En daar komen dan hele bijzondere dingen uit voort. En dan wordt het een wisselwerking tussen de bewoners die zelf ook hun ideeën hebben. En daar waren ze ook vrij in. Ze mochten alles inbrengen wat ze wilden. En dat was het aan ons om daar een kunstzinnige artistieke wending aan te geven. Heb je wel gehoord van de Saskia-buurt? De Saskia-buurt in Ljouwen. Die buurt werd gebouwd door Willem de Groot. Een man die echt vertrouwd werd. Dat vind ik ook het allermooiste van dit project, is dat je laat je inspireren door de mensen zelf. En het mooie is dat mensen altijd beginnen met het verhaal van ja, maar ik heb helemaal geen interessante verhalen of ik heb niks bijzonders te vertellen. Maar dat blijkt natuurlijk altijd wel zo te zijn. En soms heb je aan één zinnetje of één klein detail in het huis of één dingetje wat ze net aanhalen waarvan zij zelf vinden, ja, dat is eigenlijk niet zo bijzonder. Daar kun je eigenlijk al heel veel mee doen. En daar kun je eigenlijk al een hele scène rondbouwen. En ja, hij leeft nog altijd voor.